Dag lieve kinderen, daar zijn we weer, Donebiet verteld. En het gaat deze keer over, nou, moet je eens kijken. Ik heb hier een klein huisje en ik moest eventjes denken aan een klein huisje waar Sam woont. Kijk, hier achter dit raampje zie je wel, hier staat zijn moeder, kan je het wel zien, zo. Het is wel een beetje ver weg natuurlijk. Ja, en ze wonen dus in Israël natuurlijk, hè, het land van de Heer Jezus. En op een dag zegt zijn moeder, 's ochtends terwijl hij wakker wordt, weet je wie er vandaag in het dorp komt? Jezus. Wauw! En wij gaan er naartoe, zegt zijn moeder. Natuurlijk heeft Sam al gehoord van Jezus, dat hij ja, soms hele bijzondere dingen zegt. Hij heeft ook gehoord dat Jezus van kinderen houdt, dat hij zelfs een keer een kind op schoot genomen heeft en hem geknuffeld en van, God houdt van alle kinderen. Wist je dat? Die hebben een speciaal plekje bij God. En ze gaan er natuurlijk naartoe. Dus tanden gepoetst. Eventjes gauw het haar gedaan. Kleertjes aan. Lekker stukje brood gegeten. En naar het dorpsplein toe. Naar Jezus toe. En ja hoor, ja. Je hoort het al. Allemaal stemmen, want Jezus is nooit alleen. Er komen altijd een stel mensen mee, leerlingen natuurlijk, mensen die vragen willen stellen. Wat vindt u er nou eigenlijk van hoe het op het ogenblik in ons land gaat? En mensen die zeggen, ik heb een speciale vraag, ik ben verdrietig of ik ben ziek. En nou, het is een hele drukte op het dorpsplein en ineens hoor je roepen, kijk uit, wacht, let op. Mensen gaan aan de kant, want er komt een Melaatse man. Melaats. Ja, dat is misschien wel de ziekte die we tegenwoordig lepra noemen. Dat is een huidziekte. Daar kom je helemaal onder de vlekken. Je kan niks meer voelen op een gegeven moment. Het is een gevaarlijke ziekte. Het is ook heel besmettelijk. Dus in die tijd moesten de mensen die dat hadden, die moesten in een speciale koloniën, een dorpje waar al die mensen bij elkaar woonden. Ja, dat is ook triest, want dan konden ze niet meer werken. Ja, en hun familie die zette dan wel eens wat eten daar op de kant, want je moest beslist niet dichterbij komen, dan kon je het ook krijgen. Net als met corona, weet je wel. Hè? Corona, dat, ja, als iemand dat heeft, ja, dan mag je dus niet bij elkaar komen. Soms weet je het niet. Hè? Ik heb op mijn telefoon een corona-app. Dat ik bericht krijg. Ik was pas ook bij iemand, ja, die bleek het achteraf te hebben. Heb ik 5 dagen in huis moeten blijven en een test gedaan. Gelukkig, ik heb het niet. Maar als je het krijgt, ja, dat is niet best. Hè. Dan hebben we die mondkapjes en die 1,5 meter. Nou, toen hadden ze dus melaats. Maar die man, die komt zo en wat, hij loopt recht op Jezus af. Ik zag er ook wat apart uit, hè, want ja, als je zo niet onder de mensen mag komen, zijn haar, ja, hij kon natuurlijk niet naar de kapper. Net als dat fijne, ja, Margreet, mijn vrouw, die heeft mij nu met zo'n machientje, weet je wel, tondeuze. En hij zag er wat raar uit, maar hij loopt recht op Jezus af. Hij komt bij Jezus en hij laat zich zo op de grond vallen. En hij ligt op de grond en hij zegt, oh, Heer Jezus, kunt u me nou niet eens beter maken? En Jezus die raakt hem aan. Iedereen is helemaal stil. Hij raakt hem aan. En Jezus zegt, ik wil dat je rein wordt. Dat zegt hij, rein. Hij zegt niet beter, rein. Dat wil zeggen dat je van binnen en van buiten helemaal schoon bent. Goed bent. Door God. En die man die kijkt dus en die stroopt zijn mouwen op en die. Huh? En hij kijkt eens naar zijn benen. En hij. Wauw, ik ben Peter! Ik ben Peter! Jippie! Hij is helemaal blij natuurlijk. De mensen die lachen en die zingen en die roepen. Dat God voor alle mensen houdt en dat hij voor ons zorgt. En Jezus zegt. Je moet het niet zomaar aan iedereen vertellen.
En nu moet je naar de priester toe in de tempel. En dan geef je maar iets moois aan God. En de priester moet nog eens even goed kijken of het goed is. En dan mag je gewoon met alles weer meedoen. Sam gaat naar zijn huisje toe. En zijn mama die zegt: weet je wel waarom Jezus zoveel kracht heeft? Hij is de Zoon van God. En hij zoekt de stille plaatsen op. En daar biedt hij. En Sam denkt: ik ga voortaan ook elke avond eventjes bidden. Heere Jezus. Nou. En in de verwerking gaan we het hebben over jouw gebed. Dankjewel voor het kijken. Succes met de verwerkingen. En tot de volgende keer. Doei!